Bij ons in de studio en ze gunt voor het 5e jaar met de Madame Koer on tour. Netteke en Johnny in de studio. Ja, heerlijk. Hallo, goeiemiddag. Hey, wat leuk dat je hier zit. Wat leuk dat je hier zit. Het 5e seizoen Madame Koer on tour. Ja. Het is in totaliteit volgens mij de nungde. Want voor even onthullen. Johnny en Netteke is natuurlijk Mark. Ja, Mark Hermans. Mark, hallo, leuk dat ze er is. En Netteke. De vrouw Koolmans, hè? Rezi. Het Rezi van de Oetremung, hè? Oetremung, ja, ook nog. Ja. En dan zomaar in de park zat Rezi. Of ze het kindervinger allemaal. Ja, we hebben tegenwoordig Google, hè? Google Maps. En dan vindt ze zelfs dit afgelegen studio. Ja, dat vindt ze dan, ja. Nou. En dat gaat dan allemaal vanzelf, hè? Ja. En jongens, proficiat met het nu al behaalde resultaat. Want volgens mij zijn bijna alle ovens uitverkocht, hè? Ja, we hadden vooral een heel druk seizoen, Roger. Het gaat de ene avond op, de andere avond af. En dan voor beginnen in Kerkrade en dan gaan voor de ganse provincie door. Om dan in Heerlen of all places te eindigen op 2 januari. Ja, wie mooi is dat? Februari. Februari. Oké. Holt het nu al doorheen? Ja, het begint nu al met hem. De extra oven op 23 januari is in Hub in Kerkrade. Dat is leuk, hè? Is uniek. Ja. En daar zijn nog enkele kaarten voor. Ja, die hand van die... Omdat er dus blijven maar mensen bellen van... dat is allemaal uitverkocht, we kennen u net zie je. Hand voor er nog 1 extra vuurstelling vorige week ingeworpen. Dus daar zit nog gauw plaatjes te krijgen. Want ze vlot is voor 23 januari. En dan in de Hub in Kerkrade. Onder het borstbeeld van Nico Ploem, zeg maar. Spelen. Ja, dat is fantastisch. Want laatst bij de Kerkrade specialiteiten geweest. Geweldig succes. Dankjewel daarvoor trouwens. Want daar was toen een onderdeel van onder andere. En de mooie documentaire van Nico Ploem die voor gezien had. Bij de collega's begin januari te zien op televisie. Ja. Fantastisch. Maar onder dat bronzen beeld inderdaad in Kerkrade op 23 januari. En er is nog voor Enneovend in Heerlen gelukkig zijn er nog enkele kaarten. Ja, op 2 februari de afsluitende avond. En dan gaan we elkaar altijd een beetje kloten. Dus het is misschien wel leuk om te komen kijken. Ik geloof dat had voor nog 2 op de tweede balkon had voor nog 50 plaatsen of 30 plaatsen. Ik weet het net maar dat is nog het ruimte. Dus dat is nog met van alles te gooien. Dat is wel heel erg leuk, want dan hebben we altijd de afterparty. Kunnen de lui nog met ons borrelen. Meet and greet. Meet and greet op de foto. Handtekeningen en zo. Ja. Chic, fantastisch. Hey, wat kunt je vertellen over de Madame Koer on Tour van dit seizoen? We mogen natuurlijk niet al te veel prijs geven, maar wat kunnen we verwachten? Nou, kijk, de moet ik even voorstellen. We zijn 2 jaar geleden begonnen met de kappers, Ronnie en Johnny, die in principe elke keer problemen hadden met geld en met vrouwen of met relaties. En in principe hadden vooral een aantal problemen overwonnen. En nu, vorig jaar is in de show is er een hele diepe breuk is er geweest. De Johnny daar wil gaan trouwen met Ron. En dat is, Ron is er vandoor met een zangeres. En tweede stemzangeres. Ja, en hoe gaan we eigenlijk zie je wie ze weer toenadering moeten gaan zoeken. Ja, dan moet toch wel weer of niet. Of niet, ja, dat ze ook nog een keer kennen, ja. Dus. Dat weten ze niet, was een cliffhanger. Hè? Dus weet je wat er nu gaat gebeuren. Maar er is in ieder geval weer een verhaallijntje. Maar het is zo marginaal dat zelfs jullie die de vorige voorstellingen net hadden gezien, toch kunnen snappen wat er vergeet. We hadden het wel lekker vaag alle nu, hè? Ja. Nou ja, goed. Van goede verstaander. Dan maar even een serieuze zaken. De liedjes uit Madame Koer kan er nu allemaal al checken. Die staan op Spotify. Dat is de eerste keer dat gebeurt? Ja, dat is... dan moet daar een medium, om het zo maar te zeggen. Ja. Kijk, voorhand het wel allemaal op YouTube staan. Dus dan kan ze de ganse show zien. Maar nu een liedje van Remung bijvoorbeeld van Rezi. Als ze dat wel eens luisteren, dan kan ze nu op Spotify gewoon dat ganse liedje beluisteren. Of een leuke medley die voorhand gemaakt is. Kijk, veel spelen met live band. En dat is allemaal topmuzikanten. En de sfeer van een live orkest is toch totaal anders dan dat ze een LVK-opname had die gewoon heel mooi netjes in de studio is gemaakt. Ja. Dus dat leeft van meer, vind ik zelf. Dus eigenlijk kan men zich een beetje gewoon voorbereiden op wat ze hier zien in het theater, hè? Ja. Ja, nou het zijn geen liedjes nog uit dit programma. Dat zijn de liedjes uit de vorige veer. Dat zijn oké. Ja. Geen nieuwe liedjes. Die komen er nog pas. Nee, die komen er nog. Ja. Nee, maar goed, het is wel de eerste keer dat het allemaal op Spotify staat. Ja, dat is wel, dat is een soort digitaal archiefje in principe. Ja. En net een keer, wie is dat nu eigenlijk? Want er zit nu hij gewoon aan publiek. Hè? Het is anders als dat het een voorstelling is. Wie is dat nu met Ronnie en Johnny? Want toen best een beetje de voetveeg van die twee. Wie geeft dat? Ja, voetveeg. Ze hebben mij natuurlijk
natuurlijk fantastisch opgevangen door mijn scheiding. Ja. En ja, ga je geen werk, dus toen mocht ik bij haar in de kapsalon beginnen, krullen vegen. Ja. Ja, ik heb me toch opgewerkt. Dat vind ik ook wel. Ik kan niet zeggen naar boven Nee, dat niet. Dus ik heb het echt helemaal op mijn eigen kwaliteit heb ik me opgewerkt. Ja. En dit jaar, ja, ik kan misschien heel klein. Een heel klein. Ben ik eigen baas. Oké. Dat moet ik zeggen. Ja, goed, ja. Dat is toch niet en heel verbleven ook goede vriendinnen onder elkaar. Ja, hoop ik. Ja. Toch een kleine koep, zie je? Dat is een slowfoeks. Nee, dat mogen we wel weg. Ja. Oké. Hey, en wat kunt je vertellen over de artiesten? Want elk jaar reist natuurlijk ook een hele artiestenensemble met Madame Cour Tour. Ja, voorhand natuurlijk een hele keur van artiesten. Want in principe is het zo dat we uit elke stad voorkomen dat er artiesten van zitten. Ja. Voor bijvoorbeeld uit Remung hebben we voor Rezi Kromans. Ja. Dat zegt me niks. Ja. Ja, en Stefan, hè, dus hij is in Remung ook redelijk zanger. En hij heeft ook toneel gespeeld in Remung. Ja. En Dingske, wie had het Luskum, de ook goed Remung. Woont ook in Remung. We hebben er een aantal, Heel veel Remung dit jaar. Hoef niet maar alleen te rijden, dat chill. Ja, maar Erik Jaspers uit Maastricht is als Dieter Koblenz heel erg bekend is, maar dan had dan een nieuwe outfit, zeg maar zo van nieuwe dingen. Dan Han voor het showballet Excited die we met doen, voor Han Verkousen natuurlijk net te vergeten. Logisch. Voor Han de Huub Stassen in de buurt. Oh, leuk. Dan Han voor nog... Paul en of wie had het niet? Paul. Ja, Paul. Dat is die van de Heerlen. Paul Gullikers is acteur, heel bekende acteur uit Heerlen van het Streektheater. Ja. Die mee. Ja, en dan Han van nog Quincy Grootjans en voorhand nog een hele goede artiest van Cirque du Soleil uit het Weerts. Hè? Ja, nou dat is ook wel bijzonder dat hij met toch? Ja, dus maar die moeten dus allemaal uit het Weert komen repeteren en hele, of die van Remung moet. Het is een heel... het is een geregeld, hè? Ze zeggen nooit van, we doen wel eens een Remung. In het begin zei je van, zullen we ook een keer naar Remung komen? Zeg ik, fijn. En dan kwamen ze ene keer op dat hele repetitieproces naar Remung. Ja, toch. Tegen het café. Maar ik twee keer in de week op een afvriend. Ja, dat is waar. Ja. Ik ben er wel mee eens. Maar ja, goed, dan moet ze weer en wind en mist en glad. Dan moet ze ergens vaster gewoon. Het kost geld met een hupsogheid, toch? Ik vul me hier wel toe. Natuurlijk. Dat is wel belangrijk. Absoluut. Maar ik weet nog, vorig jaar bijvoorbeeld Lotte Walda uit Heerlen erbij. Wat er zou zeggen, Madame Cour Lotte Walda, maar dat was een perfecte combinatie, hè? Ja. Kijk, de bedoeling is dat er ook constant, zeg maar, rare artiesten, in principe die niet raar in de zin van dat die niet uit de carnavalsfeer komen. Maar wat ze net zoals verwachten. Ja, die ze net zoals verwachten, dat die een opwachting maken. Nog hand voor bijvoorbeeld ook een hele goede pianist uit Maastricht. Ja, die heb nog net genoemd. Nou ja, dat is echt een fantastische pianist. Ja, die ziet ze normaal alleen maar klassieke muziek maken. Ja. En die kunnen in een totaal andere context op de Madame Cour kunt die klassieke muziek orgelen op een piano. Fantastisch. Ja. Al met al werden een hele mooie Madame Cour. Dat hebben we vooral een beetje weer gehoord. De line-up. Voor de rest geven we niet al te veel prijs, want dat mocht niet natuurlijk. Ja. Nee, je moet gewoon komen kijken. Gewoon, dat moet ze ervaren. Dat is gewoon in het theater met schoenkelen, met zingen, met lachen. En die glotten verbluffen wat er allemaal weer gebeurt. Mocht ze nu de enige Limburger zien wat dit ziet of huurt en denkt, Madame Cour Tour nooit van gehuurd. Is er op social media het nooit te lezen over Madame Cour? Oh god. Ja. Facebook. En voorhand natuurlijk ook de YouTube films van filmpjes van afgelopen jaren. En dan natuurlijk lekker op Spotify luisteren. Ja, lekker een beetje luisteren. Dat ze een beetje weten wat de bedoeling is. Maar volgens mij zijn alle voorstellingen te vinden gewoon. Ja, nou, fantastisch. Dus je kan zich eigenlijk helemaal intunen en voorprogrammeren op... En het liep allemaal nog ver vooruit, maar het is begin volgend jaar. Dus dat is zo sneller dan ze denken. Precies. En is alles op scherp? Wie gaat het met oefenen? Want dat moet doen nog, natuurlijk. Ja, Virante Zouiris al verteld. We doen dat 2 keer per week al. Maar we zijn er vanaf september aan de gang. Hè? Dus, en nu gaan we bijvoorbeeld vanmiddag voor de broeiken voor gepast. Ja, dus en past allemaal. Ja, nou ja, dan moet er nog besteld worden. De naaister is bezig. En de decorploeg is aan de gang. Dus we zitten helemaal in die sfeer al. En met de angelu onder de kerstboom zitten we te repeteren. En de vaste lavend voor de kopen. Dus, ja, snap ik.
dat gaat dan ons voorbij helaas. Sinterklaas. Ja, fantastisch wie ik net vroeg. Het alles op scherp. Waar is hij aan het lachen? Dat gaat natuurlijk voor Sharp en Johnny. Ja, daar is niet veel aan veranderd. Nee, dat blijft. Als jij doet, vinger wat nog lekkerder is, blijf ik dat erbij doen. On the side. Ja. Hey, ik kon ook ontzettend veel succes wensen. Ook met alle andere spelers natuurlijk. Ja. En verkoop die laatste kaarten ook goed. Dus 23 januari, Hub Kerkhoor. En de laatste in heel op 2 februari. Er zitten nog enkele kaarten. Check het allemaal even op Madame Cour op de sites van het theater. Daar kunt je de kaarten reserveren. Ja, Netteke en Johnny, erg leuk dat je er wordt. Goed aan de rest. Schöne dagen vast. Want dat kunt natuurlijk ook allemaal. En tot Madame Cour en Tour. Ja, jullie zijn kusken. Oh, heerlijk. Arme jong. Oh. Ja, ik doe het toch maar al die jaren. Jij doet weer een beetje. Ja, het ging weer een beetje. Ja.